is geen levenskunst, maar bed is niet zo gek. De venloneer die werd met wassen lief en steeg op nek. Venlo, ik geef de kans mijn hart. Hij is het leven en concert. Alles schaldert van de vlagen, wisten alderen vandaag. Venlo verdient het volle pond, want op deze vaste lovenskont groeit de grootste pasgeboren spoed. Tot een venloneer met joeksgarantie uit. Hij groeit toch in een pasgeboren